Het worden drukke dagen voor de man van Ommerin. Alle bakken van de Alroene dagen moeten in de komende weken leeg worden. Dat betekent extra uren draaien en ook op sneeuwwerkje. Maar dat er de Alroene dagen geen afval op helle is, betekent net dat ze stilzitten gaan. Veel strooien. Toch wel links en rechts proberen toch wat zoveel mogelijk op te kunnen ruimen wat mogelijk is. Vooral bij de ondergrondsen, de losse zakken, et cetera. Dit soort werkzaamheden bleef toch gewoon stil. In haast alle gemeenten zal extra rieden worden. Bij Ommerin hebben ze er alle vertrouwen in dat de achterstand in helle wordt. Nou, we hebben de hele naaie weken nog wel nodig om steeds maar de achterstand in te hellen. Maar ik denk dat we dan takkenweken vreed, dat we dan wel redelijk bij binnen, steeds maar. Nou, als er dan net al te veel rare waasdingen weggebeuren, dan denk ik dat we dan alles weer onder controle hebben. De bakken zitten na 3 dagen, na alle gedachten, extra vol. Daar kunnen we eigenlijk niks aan doen. Daar moeten de mensen toch maar een beetje begrip voor hebben. Ja, en toch maar wat goed scheiden. Dan kom je heel eind.